Overmorgen gaat de Rasnaban van start. Een wielermeerdaagse in Ierland. Met in totaal 6 etappes verdeeld over 5 dagen. Ik ben uitgenodigd door wielervereniging Breda om als gastrenster mee te doen aan deze meerdaagse. In totaal gaan we met 10 rensters van start, verdeeld over 2 teams. Het Mini-Gigs team, waarbij ik ga proberen de bergtrui te veroveren. En het WV Breda team, waarbij Noor voor klassementsambities gaat. Morgen gaat de meerdaagse van start, dus vandaag hebben we nog even om voor te bereiden. Ik neem jullie mee in wat wij deze dag gedaan hebben. Als eerste hebben we een ontbijtje gemaakt. Samen met Julie heb ik havermout gemaakt. En deze hebben we buiten gegeten in de zon. Anna had nog een sokkenprobleem, of nou ja, schoenenprobleem, die ze niet mee had genomen. Net bellen. Maar gelukkig kon dit worden opgelost. Gekke boys. Kan je mijn schoenen meenemen? De VA's? Als daar eigen is. Oh, daar komen schoenen aan. Ja, dat komt allemaal in de vlog. Ja, allemaal in de vlog. De havermout was vrij droog en ik vond hem niet zo heel lekker. Maar gelukkig dacht Miranda hier anders over. Ja, het is een soort havermoutpannenkoek. Vind ik echt goed chill. Na het ontbijt zijn we de fietsen in elkaar gaan zetten. Deze zijn met het vliegtuig vervoerd en dus is het altijd even knutselen om deze weer op te bouwen. Het zadelklemmetje van Hilde haar fiets was in het frame gevallen, dus deze moesten we eruit zien te krijgen. Maar ook daarna kon haar fiets in elkaar worden gezet. Nou, nog even snel carploaden en de fiets op. Samen met Roemer ben ik naar de finishlocatie van de eerste etappe gereden. Maar op onze weg reden we over een net geasfalteerde weg en dit bleef aan onze banden plakken. Ik denk echt dat als we gaan rijden, dat het op een gegeven moment er wel af is, hoor. Ik weet het niet. De andere dames kwamen met de auto en daarna hebben we gezamenlijk de laatste kilometers van deze etappe verkend. De laatste kilometers betreffen een afdaling en daarom is het extra belangrijk dat we deze route goed uit ons hoofd kennen. Op de terugweg hadden we echt heel veel honger, dus zijn we nog even langs de supermarkt geweest om wat brood en kip te halen. Vervolgens hebben we de rest van het parcours met VeloViewer bestudeerd. Daarna zijn we het eten gaan bereiden. Of nou ja, vooral Evelien. Wat een held. Even de pasta gaan koken in het andere huisje. Ik heb hier de pasta mee. Miranda de pan. Ze heeft een hele week voor ons gekookt. In haar eentje. Niet normaal. Pauze. Dat is niet gebeurd. Het is net Oh ja. Strava. Moeten we nog wat water terug in de pan doen? Of? Ja. Ja. Even kijken, zit er nog water in? Hoe schaaien bedoel je? Ik moet een beetje aan... Met het heerlijke bord pasta hebben we alvast goed gekarplood voor de wedstrijd van morgen. Na het avondeten hebben we nog even de teamtactieken besproken in de algemene ruimte. En daarna was het alweer tijd om onze bed in te duiken. Vandaag is het tijd voor de eerste etappe. En wat hebben we er zin in? Evelien was al vroeg uit om voor ons het ontbijt klaar te zetten, inclusief een lekkere bietensmoothie. De bietensmoothie. Daar heb je zeker een taste, hè? Een mooie lipstift. Vervolgens hebben we nog een drukke ochtend waarbij we eerst onze rugnummers moesten ophalen in Kilkenny en moesten tekenen op de startlijst. Larissa. Ja, thank you. Roadbook! Zo fijn dat dit op papier is, hè? This lecture we like to read. Tip numbers! 85. Too much enthusiasm. Op de weg terug naar het huisje hebben we natuurlijk al gelijk even een roodboek erbij gepakt om de steekjes te bekijken en de fruitjes. Larissa, you. Miranda. No one can have the best Irish ride. No, that's a bit unfortunate. I should... Yeah, for next year we have complain. to get Yeah, we have to an get an Irish rider. Kate Richardson. No, it's okay if some other teams get something Claire as Steele, I well. know her name. Hey, who we got here? Oh. Who's that? This is the... This corner, and this corner is a bit strange, small growth. This corner is right. This is boom, and boom. Vervolgens hebben we onze rugnummers opgespeld en hierbij even uitleg hoe dit ook alweer Maar moet. ik heb ze aan elkaar gemaakt. Afspeltjes per nummer. Op mijn rug past. Ik overlap hem gewoon. Ja, dat heb ik ook. Alleen hier moet nog.
Dan. Ja, voor de arrow. Voor de speltjes. Wat doen jullie nou onder je zakje? Ja, onder je zakjes. Mij pakt ze nu Ja. vandaag. Want anders kan je niet meer bij je gels. Nee, klopt. Je moet oppassen dat je alleen, zeg maar, nu gaat het goed, alleen een zakje, maar niet dat je het shirtje erachter ook mee pakt. Want anders kan je alsnog niet bij gels. Dit is de making-of hoe je een binnenbandje over een transponder heen maakt. Je kunt hier ook deels bij Scheldehuis even niet! Oh, het staat op film. Helaas. Julie legt al perfect uit wat we hier aan het doen zijn. Dus ik heb hier niks meer aan toe te Ja, voegen. dit lijkt ergens op. Ja, dit is ook pas take one, hè? Ik heb het gewoon met taariepapier doen. Het is ook niet dat jij voor een truitje gaat. Als iemand dit zou Nee, maar moeten hebben, jij hebt de benen, jij hoeft niet te compenseren. Ja. Ja! Prachtig! Ja. Te veel enthousiasme. Do-it-yourself tutorial hebben jullie gegeven en ik doe Oh, het is dat dan... al aan? Ja. Nee, ja, alles anders is gewoon al... Ik ga er even dicht op, hoor. Romer zorgde er elke dag voor dat het materiaal tip-top in orde was. En daarna was het alweer tijd voor onze laatste maaltijd voor de koers. We hebben rijst gegeten met banaan, rozijnen en honing. Daarna vertrokken met de auto naar de startplek. Kilkenny. Do we have expectations? Really fast going uphill. Me and the rest of the bunch. It's going really fast uphill. Yes, sure for sure. Dying uphill. Dying. Aangezien het vandaag de eerste etappe is, gaan we nog niet al te gek doen, maar we doen wel mee voor de bergpunten en willen een goede finale rijden. A couple of times here, like, oh, in Ireland we really raced as a team and it was such a great week and such a great experience to ride as a team and have a good result. Meteen na de neutralisatie plaatsten Julie en anderen vroege aanval. Daarna ging de koers vooral op slot en door de vele tegenwind werd het een rustige koers. Er waren in deze etappe 2 klimmen waarbij er bergpunten waren te verdienen en op de tweede plek werd de shifting gemaakt met de kopgroep. Beide keren kwam ik helaas net tekort voor bergpunten. De finale afdaling was heel chaotisch, waardoor het ons helaas niet lukte om mee te doen van voren. Maar Mia haalde nog wel een hele mooie 6e plek. 6 weken. Dat is echt top. Maar dit is in totaal, dan is het ook redelijk top hoor. Kijk, alleen die is niet helemaal echt, dus eigenlijk klopt het ook. Kijk, het is echt amazing. Kun je nou maar over in die breakaway, 5 seconden, zegt zij. Het waait echt heel hard. Kijk, het paarse is de rit van vandaag en de Ja, grijze maar is jullie gingen zo al oud, al zo vroeg. En ik zag jullie rijden, dacht ik, oh, wat zwaar. Zo, Ik zit hier goed, ik zit hier goed. Ik had Dit is heel hard rammen. Ik had ook gewoon een beetje bloed in mijn mond. Hè, want, Ik heb een mondkotje gedaan. lekker breakaway hè. Ja. Maar daarna had ik zoveel moraal. Toen dacht ik, holy shit. Alsof je echt de hele wereld uitkomt. En ik liep nog, we zijn los, we zijn. Door het late starten van de wedstrijd konden we pas rond 8:30 avondeten. Maar wederom konden we heerlijk genieten van een bordje pasta die Evelien voor ons had gemaakt. My plan was to stay in the bunch and attack, and I did both. I got dropped from the bunch and then got back to the bunch and then got dropped from the bunch and came back to the bunch. That's a small summary, but it was good. I enjoyed it. En elke dag werden we ook verwend met een heerlijk toetje. En hier kregen we een kwarktaartje. Goed begin van de week. Op naar morgen voor koersdag 2. Vandaag is het ontbijt om 8 uur 's ochtends, want de start is om 11:15. Een stuk vroeger dan gisteren. Voor het ontbijt heb ik nog even mijn rugnummers opgespeld, want ik ben altijd redelijk vroeg wakker. Dus dan is het wel fijn om dat alvast gedaan te hebben. En daarna konden we naar het ontbijt toe wandelen in het andere huisje. En sommigen moesten nog even wakker worden. Dag 2. Hyped. Ik heb er wel zin in. Het is misschien ook een soort slaapdeprivatie dat ik nu... En die gaat voor de tussensprint. Nou, dat zou wel mooi zijn als ik daar nog een beetje weg ben. Maar er zit wel een vervelend rommeltje voor. Ik zat gisteren goed, maar Ja, je werd vol afgesneden in die bocht. ja, Ik zag het, had jij een zat verkeerde links. sprinttrein. Ja, jij zat links en je werd ingesloten. Ja. Ja. Maar nieuwe ronde, nieuwe kansen. Nieuwe shake. Ja. Om 8:30 stonden we alweer te kennen, Oh ja. klaar voor een wedstrijd.
Hey! Woe! Hello. Late attack from the Minigigs WV Braid arrived from the Netherlands. Larissa Hartog. It's Noor Dekker that gets the victory ahead of Avgral and Olympia Norrit Mortensen. I heard my teammates screaming like, "Go Noor, all out!" And I went all out and Noor! Je was er zo naar Zo dik. Second across the line, wonderful performance from a rider we're going to be seeing again in this You're just in time, you're just in time. Give her a big Yeah, being first on the finish line is it's amazing. Yes! Wij hebben dus met Noor een stage gewonnen. En dit is het resultaat van goed ploegenspel. In het begin, nog voor de eerste klimmen, hebben onze gangmakers het tempo erop gegooid. Waarna wij vervolgens op de eerste klim met een kopgroep van 22 weg konden rijden. We hebben super hard gepusht om voorop te blijven. En vervolgens heb ik nog een late aanval geplaatst om het tempo in de kopgroep te houden. Dit was ideaal voor Noor om het af te maken met een prachtige winst. En dit was slechts het begin. Op naar de volgende dagen. Ben jij benieuwd hoe deze dagen gaan verlopen? Abonneer dan op dit kanaal en blijf zo op de hoogte. Tot later!